Well, hallo. Ik heb van jou zeer schijne Nachrichten. Ik heb video's gekeken van hoe ze zijn mask, zijn COVID-19, zijn mask, zijn maskara, tapabocas. Die doen ze dan met een kuffel warm met water even. En dan wachten ze een paar stunden, een paar uur en dan gaat het warm ben. En nächste Mal da zag ik een video waar de man van Steenbach, Manitoba. Dan hebben we door een groepje Schmoonvaart. Dan deed hij ook een mask even, zijn mask. En dan wacht hij ook wesse tijd. En dan als dat jetzt nu zijn, dan zijn er kieltje bij. Kan de kieltje door bloos een Schmoonvaart neerscheren en kan hij eten. Dat zegt me zeer meerkrachtig. En daar valt mir wat bij. Want al deze Geschichten zo zijn, dan kan je ook niet Geschichte abmachen. Weil es Spaß macht, ja. Want ik geloof dat dat alles zo is. Dan wordt dit ook zo zijn wat ik van jou juist verwezen. Weet je, met ruim laatste dag, ik had een mask. En dat ik de boerengroepje met Coca-Cola doorheen. Uit je schulder Coca-Cola, dat moet uit je schulder Coca-Cola zijn. En dat geeft geld. So, nu wil ik dat proeven. Weet je, er zijn zoveel mensen die merken zoveel Geschichten met das COVID-19. Oh, een paar mensen worden omgesteld, waar ze de vaccin krijgen, dit en dat. Ja, ik had het gehad, check maar dit. Ik sta hier nog en ik leef nog. Ja, maar han, nu wil ik dit proeven. Door gewoon vele Geschichten ramen, video's, mensen merken dat zo zwaar door even. Oh, maar die hebben het zwaar, die liggen in bad en die stonden en zaten zich ramen. Oh, maar wat wordt het geven, wat wordt het geven? Dat is niet anders als de 5 jaar of de 20 jaar, 19 jaar als de vaccins hadden. Dan nog weer spritsen. Dat is niet anders. Oeh, een paar mensen die reizen zich op. Immer gaan. Ik reed me niet op. God weet wat dat is. En ik word geen dag eieren laten sterven als wat God wordt zijn. So, anyway, nu wil ik dit experiment doen. En we hopen dat je geld. 5 winter dat ik moet geld zeker. En ik vond geld. Dat had ik eens zelfs gegroefd. Ik hoop je weet dat. Maar we gaan. Dit wordt je dan op Irmsen. Krijg je al die andere Geschichten wat er aan internet ramgaan met al deze andere Geschichten wat er ramgaan. Nu word je dat wijzen wat ik dat doe. En wer weet, wer we zijn hopen. Dat wordt wat geven. Zo. Oké, nu wil ik je dat nog helemaal wijzen. Hier hebben we de mask. Hier hebben we een groepje. Daar hebben we, ik wil dat maar smaken. Nou ja, dat is uitgescholden. We willen hier uitgescholden kook. Dat wordt het product. Uitgescholden kook. Dan hebben we hier 3 stakkertjes. Nou, deze is nog maar 3 stakkertjes. Wat zijn de stakkertjes? Dat is van de opeens wat tussen geld en de mask. En dan komt er niet alle dichtgeveld en alle bakerig wordt. Ja, maar gaan, nu kijk maar. Nu hebben we de mask hier zit. Dat is een beetje zoals een klok met eierzaten. De groepje en de kook, dat is dat naast. En dan de stakkertjes en de maas, dat is de klok. Nu wordt het uitgebrood. En dan worden we gewoon middagsloop houden en dan wordt je zijn. We hebben zijn wat door wordt bij zijn. Door wordt een überrasching zijn dat we je niet gaan vaststellen. Wat je in al die andere Geschichten, wat we hier hebben, einer die brood kieltje uit met schmoonvaart, niks, daar warm met water en dit en dat. Ja, dat was echt nog zo. Want die Geschichten alles zo is, dan kon je echt geld uitbroden. So, nu wil ik een middagsloop houden. En dan wanneer ik stress aan, dan word ik dat wijzen wat ik gegeven heb. Ik hoop zeer. Ik hoop zeer dit wordt je brood en uitgekomen zijn. So. Dan schijnen we zijn wat het geeft. Nu wil ik middagsloop houden. Ik wil dromen van geld. Oké, nu hebben we middagsloop gehouden en nu hebben we op hier met houtjon. Nu willen we maar zijn wat dit brouwsel wat zijn uitgekomen wordt. Hier een beetje dit, een beetje te zien, een beetje zaag. Nu nemen we dit hier uit. En dan doen we hier een beetje dit, abracadabra. Wer weet wat het niet alles geeft. En dit zal nu hebben we het zo en zo. Nu kijk maar. Halleluja, nu maar kijk maar dit. Kijk maar dit. Hier zijn het geld, maar dan hebben we sogar een ballenhaven gegeven. Maar wat je dit speelt als kom opstellen. Van der soos waar ik nachher zijn groepjes, al die groepjes wat ik heb, waar ik hier opstellen met uitgescholden kop. En daar wil wie geld broden. Doe, check je mal.
En al die andere geschichten zo zijn dan als dit ook zo. Ja, nu hebben we vrede en nu willen we moedig weer. Nu kan manchmal moed voelen. Ja, dankzij nu weet je dat hier van de Wille 100 terug naar Manitoba. Hier hebben we baltes er schruven en zetten uitgebouwd. Bloos met een zo'n verflitste mask. Ja, kijk maar. Een groepje uit je schulder kook. En 3 astekjes. En dit, dat jaf, dit. Wauw. Nu wel, wie moet ik weer een aanschuiven voor? Dankzij.